Goeiedag iedereen te Hulst. Ik ga nu vertrekken naar Axel met de fiets. Dus ik ben hier aan het eindpunt, de exit van de stad voor de N290 en dan verder met aansluiting via Abstalen en zo verder naar Axel. Dus de locatie links, minder dan 5 kilometer aan de Belgische grens via Kapellebrug. Ja, als je wil fietsen kan het nog best in de ochtend, maar op de namiddag is het veel te warm en ook wel niet zo goed voor de gezondheid. Dus in de ochtend valt dat wel nog mee. Even kijken hier, de beste route voor mij is toch naar rechts, want dat is al enkele jaren terug heeft men het fietspad verlengd verder en kan men feitelijk gewoon rechtdoor. Ja, dat is een route dat ik maar sporadisch ga fietsen, eigenlijk bijzonder weinig hier. Vroeger moest je dan wel even door een lokale polderweg, maar daar even verder heb je dus het vernieuwde stuk. Dat is het vernieuwde stuk van x aantal jaren terug. Maar bon, bijzonder belangrijk voor de fietsverbinding. Even is geen tijd.
ziet ook in het straatbeeld hier die hubs, dus opnieuw die flextaxi, de mogelijkheid te vertrekken van een punt A naar een punt B, zoals een knooppunt naar keuze. Axel 9 kilometer. Ik zie hier ook aan ja, die snelwegverbinding hier, of ja, provinciale route, zo'n afsluiting. Het is wel goed gescheiden hier het fietspad en de openbare weg. Ja, hier ben ik wel even op lokale polderroute die zich aansluiten.
Dan hier Axel naar links. Ja, en terug rechtdoor via dit fietspad. Zo, ik ben hier al in Terneuzen, hè. Dus ja, Axel hangt af van Terneuzen. Dus buiten Hulst nu. Dus hier de N258 is wel een drukkere route ten opzichte van de N290. Dan wel de locatie tussen Hulst en Vogelwaarde, Zaamslag is toch wel iets rustiger dan deze route hier. Het is een pracht van een streek, Zeeuws-Vlaanderen, maar natuurlijk opnieuw, als je iedere dag in België moet zijn of aan de andere kant, moet je er wel rekening mee houden. Het is ook wel vermoeiend. En ook de afstand die je moet doen met eigen vervoer, alle dagen op en af naar België of via Antwerpen, naar de andere kant of via de Westerschelde-tunnel. Je ziet ook duidelijk op de kaart, dus de grenslijn België en dan ja, de andere kant. Je moet natuurlijk over het water via die tunnel.
Terneuzen, ja, voor het centrum rechtdoor, Axel naar rechts. Daar is er nog zo'n busje van Reizen door Zeeland, maar dat is waarschijnlijk een buurtbus, want in Axel rijden er ook nog enkele buurtbussen. Dus dat is een buurtbus. Maar bon, het is hetzelfde Reizen door Zeeland. Hè. Zo, welkom in Axel. Het is hier ook wel een mooie entree. Ook zitbanken, vuilbakken aanwezig. Dus Terneuzen stad feitelijk is 10 kilometer van hier. Hier ook een pracht van een zicht op het water. Ja, en Hulst op 11 kilometer. Ik zie ook Antwerpen op 46.
Hier is er ook een markt op zaterdag. Ook nog enkele beelden van het plein en dan de markt daar links aansluitend. Meer bepaald hier en dan nog een stuk even kijken daar. Dus het is meer bepaald hier en dan aan de linkerkant.